Welkom bij het Internationaal Stripfestival in Knokke-Heist-Sluis. Naast mij staat Albert de Wagenaar, voorzitter van het Internationaal Stripfestival van Knokke-Heist, die nu vandaag hier in Sluis de stripboekenmarkt organiseert. Het is voor de eerste keer, ik heb probeersel en kijken of dat in de toekomst ook verder kan gecontinueerd worden. Albert. Wat is uw functie? Ik ben de voorzitter van het Internationaal Stripfestival van Knokke-Heist, die dus jaarlijks in Zalravelingen in Heist het Internationaal Stripfestival doet met ongeveer een 60-tal internationale tekenaars, waar uiteraard ook altijd een mooie schare Nederlandse tekenaars. Volgend jaar is dat 25 april, dus ook gratis toegang, net zoals hier vandaag. En naast Albert staat Cyril Maanhout. Met... Ik ben logistiek medewerker van het Internationaal Stripfestival Knokke-Heist. Ik ben ook stadsraadlid en ik ben dus ook lid van een reuzengroep, de Jabbikse reuzengroep. En mijn taak is dus om proberen de zaak hier een beetje in goede orde te stellen. Waarom is het festival een begrip geworden hier internationaal? Ja, dat is feitelijk, we zijn heel klein begonnen en dus inderdaad gegroeid tot een internationaal evenement, tot ver buiten de grenzen. Zelfs, we hebben dat tekenaars gehad uit Amerika, Indonesië, uiteraard van alle landen in Europa hebben we tekenaars. Dus. En ik moet zeggen, dat het is altijd tussen de 4.000 en de 5.000 toeschouwers die dus gratis binnenkomen die dag. Cyril, heb je nog iets toe te voegen aan dit evenement? Ja, we gaan dus proberen de derde dinsdag van de Sluisse feesten, dat is 11 augustus. Dan zitten we met een striptekenaar, die al zo'n karikatuur doet, op de markt hier in Sluis. En dat proberen we dus eigenlijk ook weer een stukje te promoten. We willen dus in de toekomst hier in Sluis ook nog in september, als het mogelijk is, dus een garageverkoop. Ook met medewerking van de Stadsraad en het Internationaal Stripfestival Knokke-Heist. Dus proberen dus een beetje aan de weg te timmen. Oké, heren, ik wens jullie een succesvolle dag en tot gauw. Ja, bedankt. Dankjewel. Ja, ja.